Ja. Maar kom hier. Wat is het nou weer? Dat is wat de bij dan gaan staan en dan rook en kijk hoe lekker plek. Nog eens ijs kon gemaakt. Kijk eens zo, kom ik met ja? Mami! Kom. Sing je lekker niet. Ik het net bezig hoe laat is nou weer zo buiten. Nee, ik het aan vracht uitgevallen. Die oude zegt mij nou net maar. Nee, man, ik kan misschien. Ja, maar wacht eerst. Kom, ik kan niet gemaakt. Ik ga nog gaan stuk krijgen, mijn plek lijkt zoveel. Kom, wat doe goed met weg, kom. Zorg wat is goed, kom. Maak op mijn kooi, Voor ik terugkom. Als ik terugkom, maar net schoon is waar, dan kom ik gaan samen. Hoor je van mij? Wat, dan gaan ze komen? Ja. Wat kak is die? Dat is bij. Die kak wordt er ook in mijn huisie. Dat is bij. Ik zei bij mijn huisie, ik rook in mijn huisie, maar zij wil ik kom doen. Of ik denk dat ik moet zo aan zakje vast in hem gaan. Wat? Ik ga nog gaan. Maar die paardenkaart. Als ik terugkom op mijn plek schoon, dan samen wat ik doe zeg. Ik ga nu weer veel zijn. Ik heb veel fokkel, veel Christmas en jullie. Hoe moet dat? Ja, je het gewoon maken. Fok, ik het gewoon maken. Ik ben malgarig. Ik ben schoonmaken weer. Schoonmaken. Fok het. Ik heb het schoonmaken. Ja. Ellie. Maak dat aan de persoon. Anders zitten. Ja, kom binnen. Ach, morgen, zuster. Goedemorgen, meisje, pap. Ik is niet om te vragen waar zuster jullie is. Zij gaat weg. Ze is zo vanavond. Mijn pa is begrafenis. Ik kan weten nog wat. Want ik is nog hier mee begrafenisredings. Ze zeggen hier om begrafenisredings te doen. En voor jullie te zeggen, nou, wat gaan voor wat. Of je nog gaan verasd wordt. Of je nog gaan begraven wordt. Maar ik zal maar vanavond weer terugkomen. Ik kan je niet gewoon alsjeblieft voor mij net die dingen. Ze krijgen je maas, ze kassie van je maak. En nog een boodschap gestuurd. Je moet net voor mij je pa's geboortedatum. Maar kan je voor mij geld doen om ID krijgen voor mij alsjeblieft. Ik zag hoe het erom. Ja, kijk hoe lijkt het. Kijk hoe lijkt je mensen. Ze plek niet. Maar een kerkzuster wat zij is zo lijkt. De kooien is nog niet zo opgemaakt. Je bank is hier gemaakt. Is kool, het is gemaakt. Zo ja. Dat is niet zo? Nee, ik heb me net gezegd. De koos is lekker waar die staat. Dat is mijn pa's geboortedatum. Oké, dan. Ze heb je maar ik zal weer terugkomen vanavond. Oké, dan. Bye. Bye. Lekker dag verder. Ja, kijk hoe lekker het is. Damn, dat is toch. Kom niet bij de mensen komen. Doe maar. Mama. Kom aan. Ai, Jordan Lee. Ik denk je beter is als koning binnen niet. Ik kreeg nog net die zuster in vorige week. Mevrouw, maar bedoel En je weer zuster is een kinderbek. Wat moet ik nou voor mensen zeggen? Zullen me vragen van mijn plek wat zo veel lijkt? En wat moet ik van de zeggen, Jordan? Mami, dus was dit Jij weet dat ze kinderklap is. Ik weet het allemaal over passie aangekomen. Ik zou het goed gemaakt, maar ik was zelfs zo te maken van passie. Als wij hier ook die wijpkaart, dus wij hier ook. Maar ik is 18 jaar oud, ik mag het ook gewoon. Nee, maar niet op mijn plek. Je is vroegochtend op een wijp, maar je kan niet vroegochtend schoonmaken. Ai. Kijk, Nee, maar wat ik was met je werk doen, gaan alle arbeiden bij je mannetjes en vrienden wat ik met mijn werk doe. En ik is op en moe van als ik in de werk kom, en ik mijn plek ook nog kom schoonmaken. Ik is op en moe van dat. Ik kan dus aan elkaar zoeken doen schoonmaken. Ik kom met de werk. dat is afwijs. Dat kan je dan iets alles doen niet. Zij zit bij de ijs, vat maken bij ijs. Zij zit in vat, gaat, zit op een phone, net zo jij, TikTok. 616 en on the floor. Maar dat kan niet uit doen, dat is een jong dames. Dat is toch goed. Ze kunnen het doen bij onze jongen. Nee, het gaat niet aan Uri. Dat gaat glad in de Uri.
Ik zei niet, zij moet niet dansen. Zij kan het doen, maar maak eerst mijn plek schoon van de zeker te werken. Kom maar, ik nog Dat is zoek schoon maken. vroeg je buiten. Ga nu wel vroegie. Dat is vroeg. Bezoekers, kom. Bezoekers, kom. Nou moet je weten, dat is na een week passen begrafenis of zo. Verrassing en dan, wat dan? Wat dan? Maar ik ben begrafenis, waar mijn plek was zo, mijn plek was zo. Dan wat moet ik maken? Maar ik kan fokken het doek, omdat ik gevreed ben van de kist. Dus kamer vast in de mensen, gevreed te kijken. Ik kan het eerst... Ik moet gewoon net opmaken. Ik is moe, ik is fucking moe. Ik ga niet weer praten. Mijn laatste keer wat ik praat, ik poes alles uit van de wacht. Kleren van mij wat zo fucking hier opgevouwen als ik bij huis kom en dan is het gerecht van de kooi af. Als ik het er niet opgevouwen. Ik zou schoon gemaakt het in de huis. Moet je nou voor mij komen vertellen van hij zit die. Ik is op van jou, kunnen zo bij je praten. Damn it. Lijkt me even lekker, ik moet 4 dagen beginnen gewoon. En ik dank je wel bij je zit gaan. Je gaat niet eten. Ik wil eerst mijn plek schoonmaken. Ik zoek net bij vrienden. Ze heeft gezegd, heb ik hem help schoonmaken. Als reëel. En dan gaat ons nog die flow. Maar waar is je vrienden? Waar is je vrienden? Ja, ze mag kan recht te maken. Voor mijn stories vertellen. Moet die van mijn stories vertellen? Dat is jouw vriend, dat is zijn plek. Dat is onze plek. Zij moet zorgen wat is gewoon drie en de mensen niet. Dat is voor fucking. Fuck it. En hij gearbeid van zo. Hij gearbeid. Zij kan het maar gerust op een stop zetten. Dat kan ze gerust op een stop zetten. Want ze gaan voor mij komen. Ik klap je op die handjes skiën voor je van mij. Maar dat je maar staan is, wat is zo moeilijk om net schoon te lossen? Gij vriet er niet aan. Moet je niet bakken hoe schoon lekker weer wegpakken. Dat moet gewassen worden, mevrouw. Van wat wil jij doen? Uit toch. En ik wil voor Mariano